grote blauwe ballon is dinsdagavond vol met lucht gelaten. Speciaal voor Ada. Het is echt serieus. Ik ga een ballonvaart maken. Ik heb er ook echt heel veel zin in. Echt waar, ja. Het is wel voor een bijzondere aangelegenheid, hè? Ja, dat is het zeker. Het is al een wens van mij die al heel lang bestaat. Dus, en dan komt die uit. Dus het is fantastisch. Een mooie familie die ik heb. Die dit waar kon maken. Echt waar. Ada uit Hulst is 63 jaar. En ze is terminaal. Haar schoonzoon schreef daarom de Zeeuws-Vlaamse stichting Mascura aan. En die stichting helpt de laatste wens in vervulling gaan van terminale of ernstige zieken. Na een kwartier is het zover. En mag Ada mee. En dan gaat het snel. De blauwe ballon vliegt omhoog met Ada op haar stoel erin. En de ballon vaart over Hulst en steekt de grens over naar België. En dan na een uur is het even zoeken naar een plekje om te landen. Ik ben zelfs te laat om de landing te filmen, maar nog wel op tijd voor het inpakken en voor een stralende Ada. Het is fantastisch, echt fantastisch. Ik heb er geen woorden voor, echt. Ik heb zo genoten, ik geniet nog. Ik zie het, ja. Stralende ogen. Ja, echt. Ja, het kon niet mooier, echt niet.